Welkom bij Deze Wieken. Maar de meest opvallende reportages van Omroep Friesland van de Oude Wieken. Maar je moet onder oren de volgende onderwerpen. Bijzondere oorlogsbrieven van Friesenvoen. Dream komt uit voor Otikba bij Heerenveen. En leefde tussen de functies. We gaan nog afwisseling dus Joert. En hier is eerst uw selectie uit het nieuws van deze weken. Een bijzondere vindst in de Drentse Ide. De eigenaar van het dorpscafé voert een blik met 60 brieven uit de Tweede Wereldoorlog. Het zijn brieven om de café-eigenaars van Doe te bedanken. Schreunt door Frieske man. De Friesen zitten in een strafkamp in het dorp. Ja, ik heb de stoute schoenen voor de tweede keer aangetrokken om uit Drenthe te verdwijnen. De reden van mijn vertrek was je reeds bekend. Evenals de vorige keer is ook deze tocht wondergoed geslaagd. De route ging thans via Groningen rechtstreeks langs de Friese straatweg naar Leeuwarden. Nog even scheen het pechduiveltje te willen optreden bij Tietjerk, namelijk aangekomen, 7 kilometer van Leeuwarden. Waarschuwde men mij dat de sirenes in Leeuwarden weer enige malen geloeid hadden en er hoogstwaarschijnlijk wel weer razzia's op zouden volgen. Dit is een stukje uit een van de brieven. Egbert Brinkman uit de Drentse Ide voerde de brieven die terug te binnen ons zien Paken en Beppe. Toen mijn moeder is overleden, toen hebben mijn zus en ik hebben het huis opgeruimd. En met de tijd toen kwam het oude kistje ook tevoorschijn. Toen vond ik er allemaal oude brieven uit de oorlog. Toen heb ik bijna al die brieven doorgelezen en dat was zeer indrukwekkend. Je kreeg er bijna kippenvel van. De brieven komen van Frieske Malje die het in het strafkamp in Ide zitten hadden. Vanaf september 1944 waren er mannen in Frankrijk Friesland oproepen om hier te werken onder de Frieslandlinie. Dat is een verdedigingslijn die de Duitsers onderlijn om eventuele geallieerde invasie vanuit Friesland uit te slaan, die er achterhouden Noordwest is. Er zijn meesten mannen die zich melden hier voor de werkstelling. En in het strafkamp waren mannen onderbracht die straf werden. Dus die waren vaak oppakt in de razzia's, die werden onderdoken. Die woonden dat werkje voor de Duitsers, werden oppakt en toen waren ze in het strafkamp hier hingebracht. Tegenover het strafkamp stiert het café van de Paken en Beppe van Brinkman, de familie Timmer. Paken en Beppe hadden het beste voor maar de Frieske man. Ja, de familie Timmer die zorgde ik wel voor extra eten. Want eten wordt van de Duitsers kregen dat weer net vallen. Dat kwam uit de centrale keuken in Grijns. Dat weer vaak wat wetterige sop en beskimmelde bolen. Nou, dat ze dus medicijnen gegeven hebben en eten, dat kon ik in die brieven wel lezen, van eten en zo. Dus, dat was allemaal heel indrukwekkend. Dus, was dat nieuw voor u? Want werd er wel over gepraat in uw familie? Nou, nee, niet echt. Wat dat betreft waren mijn opa en oma wel bescheiden op die manier. Dus dat werd niet zo breed uitgemeten. En toen was ik ook nog een kind. Dijkstra Spaken uit Burgum had ek in het strafkamp zitten. Zak aan de interesse. Hij zult er een boek over schrijven en deze brieven binnen grote bronnen van informatie voor hem. Hoe bijzonder is deze vindst? Ja, ik vind het echt uniek. Het is ook heel bijzonder om dat er 60 brieven bewaard binnen uit de oorlog. De meeste mensen smitten die brieven toch veel aan de waarde net van die. Ja, je had een heel mooi beeld van wat ze zich afspelen had in de oorlog. In Snits is het de eerste Steve Jobs squallen van uw land hippenen. Op de nieuwe squallen leerde de band net meer uit boeken en schriften, maar van nou een iPad. Bob Rats kende de band via een sanium de virtuele squallen. Ik boeten de reguliere squallen horen op haar tablet, de lessen volgen en huiswerk maatje. Een iPad is wel wat makkelijker, want ons moesten weer die boek pakken en nou kan je gewoon die iPad pakken en alles opziekje. De landelijke en regionale parsen wie het massaal naar Friesland kwam voor het nieuwe onderwijsfenomeen. De eerste Steve Jobs squallen van ons land zit in Snits. Bij hen krijg je geen onderwijs meer uit boeken of schriften, maar via de iPad. Een tablet en op de merk bracht door Apple tycoon Steve Jobs. Een nieuwe stream in onderwijsland. Wat heel prettig is voor heel veel leerlingen is dat ze op hun eigen niveau door kunnen werken. Dus stel je voor dat het kan zo zijn dat iemand heel goed is in rekenen, maar bijvoorbeeld niet minder goed in spelling is. Dus dan zou je in groep 5 bijvoorbeeld spelling hebben, maar je kan met rekenen bijvoorbeeld al in groep 7 zitten. Ik vind dat je er wel meer van leert. Wat dan? Nou, hier zijn de lessen bijvoorbeeld, dan moet je niet wachten, want als je nu met een les moet beginnen, heb je meer tijd, want het wordt automatisch uitgelegd. De leraren jou ook haast geen klassikale lessen meer, maar jou de band als coaches een persoonlijke begeleiding. Boppe dat binnen de band ook net meer verplicht om in de reguliere squalloeren haar lessen te volgen. Dat is ook thuis mogelijk via de saneemde virtuele squallen op de iPad. Een groot voordeel zegt landelijk initiatiefnemer Maurice de Hond. Leren is niet alleen maar een proces wat je doet terwijl er een leraar bij is.
Dat lijkt me fantastisch voor een zelfstandig kind. Maar iemand die wat gemakkelijker is, dreigt die niet gemakkelijker ook in de sloot te vallen? Daarom worden elke 5 weken gesprekken gevoerd, ouder, leerkracht en kind, over de voortgang. En als een kind daar een beetje buiten valt, dan probeer je hem wat strakker aan afspraken te houden. Joep, in de zon, lekker buiten, je lessen doen. Dan heb je dan niet meer de neiging om lekker te gaan spelen? Jawel. Toch wel? Ja. Maar dat doe je niet. Nee. Nee, dat doe ik niet, nee. Waarom niet? Nou, omdat dat niet mag en ik wil niet straf krijgen. Maar net al in de leerkrachten en de band, maar ik had ouders binnen optuin over het nieuwe schoolsysteem. Omdat ik geloof in het systeem en ik vooral heel veel vertrouwen heb eigenlijk in het team van leerkrachten wat hier staat. Die zijn zo gemotiveerd en zo enthousiast. Na Snits worden er nog in minimaal 5 plekken in Nederland Steve Jobs kwallen opzet. Keertsen dan. Het parcours van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra doet de Vrouwelijks PC in Waardenboen. Ze winnen in de finale te sterk voor het parcours van Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Skeffer. De hele finale tussen de parcours 1 en 6. Iris van der Veen, Sjoukje Visser, Manon Scheepstra, zit de parcours Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenne Soystra. Het is eerste gelijk en tweede gelijk. Lisette Wagenaar, mooi de opslag. Brengt die bal voor met Sjoukje Visser. Slacht de bal, boppen, dat is het parcours van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra op een spul om de eerste voorsprong. In het geval van de eerste is het dan 6-4 worden. In het geval van het parcours van Lisette Wagenaar en een lietskeertje. En dan slacht Leonie Soystra op de bal, wil ze het in botten gaan. Dan wordt het 6 gelijk. Spul om het eerste voor het parcours van Iris van der Veen en 6 gelijk. Iris van der Veen maar opslag. Plat voor hem bij Leonie van der Graaf, Soystra. En dan wordt die bal net goed keert terug Manon Scheepstra. Maar een keertje op de middenlijn. Spul om het eerst. En 6 gelijk. Lisette Wagenaar met opslag. Brengt de bal achterin met Manon Scheepstra. En dan kan Fenne Soystra keren van de keerts. En dat betekent dat het spul gelijk is. Spul gelijk, 6 gelijk. Lisette Wagenaar. Brengt de bal voorin bij Manon Scheepstra. Die de bal bobbeslaagt. En dat betekent dat het parcours van Iris van der Veen voorkomt. Mooi. Treien om het waar. Het volgende eerste is wel lekker spannend. Het is 3-2 voor het parcours van Iris van der Veen en 6 gelijk. Bal achterin bij Manon Scheepstra. En die rekt die bal wel af is geworden naar best. Dat er bobben zit. Dat betekent er bespul. Kwaspul om een spul. Nou is van het parcours van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Het parcours van Iris van der Veen rent dan op en uit. Nou is geen 6. En dan keert ze op de bobbel, brengt hem voor in bij Leonie van der Graaf. En dan gaat die bal kwijt of gaat die bal bobben? Die bal gaat kwijt. Ja, die bal gaat kwijt. Dat betekent dat het 4 om het waar wordt van het parcours van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. En zo er in dit eerste weer 6 gelijk worden. Lisette Wagenaar een opslag, brengt de bal achterin. Manon Scheepstra. Hey, gaat die bal bobben of gaat die bal kwijt? Die bal gaat bobben of kwijt? Want gaat die bal, Karmaster die al kwijt, jongen. Dat betekent dat het parcours van Lisette Wagenaar, waarom komt daar 4 om het rijden? De druk loopt bij Lisette Wagenaar, die mag die keers behouden op die fjouwt waar achter staan. Brengt de bal voorin en dan kan Sjoukje Visser de keers net voorbij. Slaat een blik in de bek bij Lisette Wagenaar. Alles in dit eerste waar het liek werd. 4 om het rijden en 4 gelijk. Vier om het rijden, 4 gelijk. Lisette Wagenaar achterin. Oh, Sjoukje Visser is even achterin steengegaan en die slaat die bal bobbert alles in. 6-4 het parcours van Lisette Wagenaar, Fenne Soystra en Leonie van der Graaf Soystra. De favorieten van deze PC. Ze staan op het neer. Lisette Wagenaar. 6-4 brengt die bal voorin bij Manon Scheepstra. Die moet springen en rekken. En dan kan Leonie nog retourneren. Dat kan ze. Dat er net al de dikke keert van hoor. De opslagster uit Sedana die het verliezen hier mooi een blessure thuis weer op deze PC. Wil hem nou zo graag winnen. Hier is Van der Veen, weet zij de partij uit te zien. Op die net al de dikke keert. Brengt er voorin, dan moet ze net wijzen. Maar die rekken de bal goed. Maar Sjoukje Visser omkomen. Kees maar de stuit. Oh, en dan mist ze. Dat hier de kans best om het uit te zien. En nu is het gewoon op een ei 6 gelijk.
400 rijden, zoals gelijk. Met Iris van der Veen op een ei. Brengt de bal plat bij Leonie. Ja, dat mag je net wezen. Maar ook een Sjoukje Visser wordt er niet. Die kerel die zet de wagen er net bij. En krijgen we nog een keertje. rijden. Zoals gelijk. Net al te dikke keers. Lisette Wagen. Dan brengt hem achterin. En wat. Oh, ja, hij is voorbij. Onderhands voor Sjoukje Visser. Want hij weer poelbest op. En daarmee pakt het retour. Van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Het finale plakje. Wedstrijd uitkomers in Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer. De finale tussen het betoer van Rianne Vellinga en Iris van der Veen. Dit staat 6 fjouwer in het vaddel van het betoer van Rianne Vellinga. Als Sjoukje Visser de bal boppen slaat en daarmee de 6 gelijk op de telegraaf brengt. Rianne Vellinga op die stand van 6 gelijk. Brengt de bal achterin met Manon Scheepstra. En dan is het de misser daar op de boven van Marieke Bekkers. Dat betekent dat het eerste bordje in deze finale gaat naar het betoer van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. In het volgende eerste is het betoer van Iris van der Veen op een 6 fjouwer komen en dan wordt de bal boetenbracht door Rianne Vellinga. Dat betekent dat er eens geen spul onder de telegraaf komt. Dan gaat het wel een hele eenzijdige finale te worden. Het is Skinnerspul en Soistwa voor het betoer van Iris van der Veen. En dan is het Miranda Scheffer die de voorbijste opslag om met de bal boeten brengt. Dat betekent Treien Skinner eerst voor het betoer van Iris van der Veen, Sjoukje Visser, Manon Scheepstra. Het krijgsverschil is te groot in deze finale. Treien neert en Soistwa al in het vallen van het betoer Iris van der Veen. En hier komt ze mooi een stroeperke oer de line. Dus het bal en daarmee Skinner voor jou eerst. Rianne Vellinga, plat voorin en dan zit die bal boven van Sjoukje Visser. En dat betekent dat het bedoel van Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer op de eerste zit. Het is 4 en 6-2. 4 en 6-2. Rianne Vellinga brengt de bal boeten het perk en daar moet je de 37e PC een prooi worden van het betoer van Iris van der Veen uit Frensje, Sjoukje Visser uit Ije en Manon Scheepstra uit Frensje. De premie is van Rianne Vellinga, Marieke Bekkers en Miranda Scheffer. Ja, Jan? Ja, dankjewel, Jan. Manon Scheepstra, tot de harde van het betoer van Soinstra, Lisette Wagen en Nom weer. Ja, toen wist niemand net meer misging hoor. Nou, dat is niet helemaal waar, want juist na zo'n wedstrijd dan moet je alles geven. En we zaten zo in die flow en het wou allemaal zo goed. En dan moet je juist die laatste wedstrijd, dan moet je juist heel scherp beginnen. Want ze hadden natuurlijk een partij minder dan ons. En wij hadden natuurlijk wel die partij daarvoor al 5-5-6-6. Nu moest je alles geven. Dus nou ja, we wisten wel dat we nog even naar de bak moesten. Dat wisten we wel. Maar hij is binnen. Ja, hij is binnen. Fantastisch. Ja, klopt. Ja. Is dit een stralende nieuwe koninginnenfamilie? Nou, dat zien we wel. Dat maakt niet uit. We hebben gewonnen en daar gaat het om. Daar ben ik echt helemaal super blij mee. Ja, dankjewel. Dan is de uitslag als volgt. Iris van der Veen, 5 punten. Sjoukje Visser, 6 punten. Manon Scheepstra, 7 punten. Koningin, Groningen PC, Moijden. Hij doet het even keurig, hij maakt het jekje even los en hangt haar de versierselen van de koningin om. Dames, ik zou zeggen, draai hem even 1 keer om naar het publiek en neem het applaus in ontvangst. En daarmee heb ik de door afsluiten en ik zou zeggen, onttakken meer. Dankjewel. De Voedsel- en Warenautoriteit neemt het incident met dongos in Longerhou heeg op. De VWA is een wereldwijdig onderzoek begonnen naar de herkomst van de dong en de gehaltes van gevaarlijke stoffen daarin. Verleden week kwam een boer in Longerhou haast om het libben doet er dong on het mixen wie. Landbouworganisatie LTO Noord wil boeren nog eens wijzen op de gevaren van dong. Boer Jorrit Posma van Longerhou kwam verleden week met de schrik vrij. Toen hij de jaren onder het mixen wie kwam een hege concentratie van het gevaarlijke blauwzoergas vrij. Posma kon op tiert voortkomen, 4 rekken uit de tiert en 1 ko oerlibben het zelfs net. Neffens de boer leidt het onder 22 kuub dong die hij een paar weken lang kocht had. LTO Noord wil dat er wat verhoord onder gesleept met dong.
Dan kom ik dong uit Brabant naar Friesland en overal heen en weer wordt getransporteerd. Er zitten mensen tussen, een transport- en intermediaire sector die dat voor boeren oplost. Dus, het is service, het is een changeverlening, maar er is niks mis mee op zich. Alleen dat is wel, het is moeilijk om dat tafelshow op te houden. Er gaat zoveel in stromen, er gaat zoveel dong oer en weer. Dat is net zo makkelijk bij te houden. Intussen had de Voedsel- en Warenautoriteit bij de boer in wat Nederland West dat de dong wij komt. Ik ben er al meesters om het gehalte gevaarlijke stoffen te meten. In Makkingeer kwamen 3 mensen om, verleden week kon het krek goed. Iedereen weet het en toch gebeurt het elke keer weer, elke keer weer te vaak eigenlijk. Er wordt nu ook naar onderzoek naar dingen. Ik denk dat we kritisch zijn moeten wat eruit komt en of we toch nog passende maatregelen of extra voorlichting, extra aandacht vregen bij boeren, dat we dat er nog extra dwaan moeten. Een paar reportages uit het Nijswindat van de Oranje Wieken. Zoek voor meer Nijs ekkers op je website omroepfriesland.nl. Tijd nou voor de sport. Heerenveen had de prima competitiestart geen goed vervolg jankend. In eigen stadion water juster met 4-12 van Heracles Almelo. Het alvertal van Heerenveen had een wiere metamorfose ondergaan. Waarbij vooral een tal jeugdspelers trost erin binnen naar het eerste alvertal. Een van die spelers is Kenneth Otigba. De Nigeriaanse Hongaar had een basisplak gekregen van trainer Marco van Basten. Kenneth Otigba wen het in het centrum van het Heerenveen. En dat mooi het centrum van het Heerenveen weet ik. Hey jongen. Volgens mij ben je muziekliefhebber, of niet? Yeah, I love Bob Marley, of course. Bob Marley, ja, dat is... Yes. Oké. Alleen Bob Marley of ook andere muziek nog? Some rap music, you know. Ja? But like, yeah, Bob Marley is good. Dus hier woon je, in het bruisende centrum van Heerenveen. Yes. Valt het een beetje? I like it, of course. Yeah, here I can see a lot of people. It's nice. Ja, want nu 1,5 jaar woon je op jezelf, geloof ik? Yeah, 1,5 jaar woon ik zelf, maar yeah, I just moved here like 2 months ago, so I like it. Here in the middle in the city. Yeah, it's a small house, but it's good. Yeah, it's perfect for me. Kijk, yeah, let's go. Ja. Second floor. It's not a big house. It's not a. Not a big house. Not a villa. Het belangrijkste aan de muur zie ik wel. Ja, dat is het belangrijkste, of course. Nummer 2 ook? Ja, nummer 2. Had je gedacht, begin dit seizoen, dat je in de basis zou komen? Wow, I was hoping, you know. That is my dream to come in. So of course you have to plan for it. Yeah. De grote koptelefoon ook, hè? Yeah, wat is dat met voetballers die altijd die grote koptelefoon op hebben? Wat is dat toch? Yeah, you have to focus on the game. You know, and if you only hear your music, then you can concentrate before the game. So it's my own world, you know. I just concentrate on my game and I like my balcony. Yeah. It's a little small space, but from here I can see everything, you know. Okay, that's pretty nice. I can see the city. Heb je daar geen last van? Al die kroegen hier vlakbij, het discotheekje erbij? Not really. I can sleep well, you know. But if I sleep, I close my door, the window. So a little bit noisy, but I can sleep well. That's good. Oké, maar ja, als ik 100 meter bij de kroeg en de discotheek van Baza wonen, dan weet ik niet of het wel goed zou komen met mij. For me is okay. Otigba is binnen in Nigeria, maar verhuizen op zijn 5e naar Hongarije. Daar wennen hij 10 jaar lang met zijn mem om daarna naar Heerenveen te komen. 4 in Nigeria, 6 in Nederland, maar 10 in Hongarije. En dus? I feel Hungarian, and later also I want to play in a Hungarian national team, you know. Yeah. So I feel like Hungarian, but Hungarian black guy, so is dat a little bit different. Is dat? Ja, want je zei eerder al eens een keer, volgens mij was je de enige donkere jongen in Hongarije zo'n beetje. Ja, de enige, ja. Is dat moeilijk?
Well, sometimes, yes, yeah, sometimes it's difficult because when they see us like a group in the national team, on 21, they look at me like, oh, are you Hungarian, you know? And they say, yeah, I'm Hungarian. Yeah. I lived in Hungary for a long time, and I feel Hungarian, and that is important. It's not how you look like, it's what you feel. Juist, maar wel ook sprake van racisme in Hongarije? Of? They have racism, but like I'm a footballer. They like footballers, you know, and it's not a problem. Otikba roept vanaf zijn 15e terug de jeugdteams van Heerenveen. Mooi verantwoordelijk voor Otikba wie Jan de Jonge, nou dus trainer van Heracles. De jongen is net verrast dat Otikba nou de stap maken had naar de basis van het eerste. Ja, nou, kijk, verdedigen is een vak en hij kan verdedigen. En dan heeft hij was heel gemakzuchtig in het begin, daar hebben we ook vaak met hem over gehad. Tot in den treuren. Nou, dat is er een beetje af. En de afgelopen 2 jaar hebben we echt duidelijk aangegeven van, nou ja, wat gaan we doen? Welke stap zetten we? Die makelaar was ook helemaal mee eens, moest bij Heerenveen blijven. Want ook in Engeland hadden ze heel veel belangstelling voor hem. Omdat hij echt een grote, fysiek sterke centrale verdediger zou worden. Nou ja, we zien nu hoe ver het is gekomen. Trainer Marco van Basten is wat meer verrast. Hij had twijfels over de stap van de beloften naar de basis van het vlaggenskip. Maar de coach liet Otikba voorlopig gewoon stingen. Maar net te gauw van stapel rennen. Nou ja, kijk, je moet ook niet te snel concluderen dat het allemaal goed is. De stap van het tweede naar het eerste is een hele grote. En nou, daar hebben we heel veel moeite mee. Dat kost veel tijd en arbeid en energie. Nou, hij pakt het goed op. Hij heeft zeker nog wel zijn nodige leermomentjes te gaan. Maar tot nu toe zijn we heel tevreden daarover. Dus ja, dat is positief. Ja, dank u wel. Ik denk dat hij wel tevreden is. Wie, ik of hij? Nee, nou, hij. Ik weet niet of hij goed heeft meegeluisterd, maar nee, geloof ik niet. Heb je gehoord? Je zoekt nooit deze week maar de beste en meest nieuwsgierige reportages van Omroep Friesland van de Arno Wieken. En dat besluit het leukste uit hier. Nou ja, we hebben hier een fuchsiatuin. Ja, fuchsia's. En we hebben dus een 800 fuchsia's hier. Waarvan 360 soorten. Van donker naar luchtig, van roze naar wit. Dat is gewoon prachtig mooi. Wij doen alles samen. Dus dit spul ook. Maar ja, goed. En je vindt altijd weer van die dode dingen tussen natuurlijk. En die brieven aan plop. Ik breng dan mijn man de bloemen en dan zegt hij wel eens niet zo hard, want er zit een heleboel boel dooien in. Dus jouw man is wat preciezer als jou? Ik denk dat ik wat preciezer ben. Oh. Ja. Ja. Ik wil altijd wat sneller. Zo gaat het wel. Mijn man is in de tuin bezig en dan maak ik het eten klaar. En dan gaan we straks buiten weer eten. Ik heb niet zo'n machinetje, dus ik heb alles met de hand gesneden. Maar jouw werk is ook vrij hut, hè? Je hebt wel aardige scrap. Ja joh, maar dat komt, zo ben ik ook opgevoed, hè. Ik was een boerendochter en dan moet je altijd, maar ik heb het werken wel geleerd, ja. Dus, jouw man die klaagde er dan een beetje over. Is dat zo? Wat zei hij? Ja, we doen alles samen en we zijn ook altijd wel ingediend, wat drokken aan en ik kan zo hard niet meer. En dan heb ik het idee dat ik dan, dat ik dan niet helemaal meer bij kan bieden. Maar ja, dat wordt misschien soms wel eens een beetje chagrijnig van, maar ach, dat hoort er dan ook weer bij.
Ja, dat klopt. Maar ja, goed, hij is ook ziek geweest en ik moet me erbij aanpassen, maar dat lukt altijd niet. Dus dan wil ik wat sneller, ik denk dan is het mooi klaar. Ja, wat heeft die hand dan? Oh, hij heeft een zware hartoperatie gehad, een aneurysma had hij. Dus, maar hij is er nog en we hebben het goed samen. Ja? Ja, we hebben het echt heel gezellig samen. Maar geniet je er meer van wat je gekomen is of net? Maakt het dat ik uit? Nou, maak het dat uit. Het is dus de rust. Zeg maar, ik ga naar wat het was. En dit ken ik nog. Wat zei je hier nog vaker? Ja, dan staan we even in de tuin. Dus Ja, maar wij, even de boel overzien. Wij zijn al hoeveel jaar bij elkaar? We zijn al 46 jaar getrouwd. Nou, dan 46 jaar getrouwd en dus... We weten wat we aan elkaar hebben. Maar dan staan we de boel zo over te kijken van, nou, wat staat er mooi voor. En nou, ja, daar ben we echt gelukkig mee. Dus, Voor- en tegenspoed. Zit de hele dag bij elkaar. Ja, dan moet je... Dan gaan we deze keer aflasten voor de rest. Kijk eens aan. Dankjewel. Ja. Ben je niet mogen houden hier aan het biatje? Ja. Ja, we zijn weer naar het sportveld. Even echt een kite checken, dat zou ik in de sleet zitten. Maar blijven we juist gewoon echt best in de sleet. Ja. Ja? Ja, een skiep. En toen? Nou, En pak we ik doen een down, ging me sleuren. Nou, toen ging dat eruit. Ja. Ja? Dus je hebt eerst het leven redden van het skip? Ja. Ja. Ja, eigenlijk wel, ja. Wat stoer. Nou, het is maar was het stoer, vind ik. Nou, ik heb er nooit in. Ik wel. Ja. Bij een paar keer, ik wel. In paard? Al in de sleet. Ja. Al aan die paard in de sleep. En het komt morgen. Nee. Oh. Mijn paard is geen komen. Wat is in paard dan? Die boer. Daar gaan we straks in.
Mag je mee? Mag er alleen, hè? Want dat wordt groeit. Ja. En doe je dit wel eens vaker, zo? Nee. Dat vaak, hè? Dit is mijn eerste keer. En hoe viel dat? Beetje gek. Ja. Heb je zelf wel even een slokje hand? Nee, het heer veelt net zo gek, want ik zit wel vaker in het heer. Strieën, hè? Strieën. Strieën. Hutten bouwen, hè? Maar dat wordt even niet, hè? Hutten bouwen. Hey, maar er even een beetje beton. Oh, ja. Dan moet je lever op het trekker zetten, hè? Ik maar lever op het Ja, trekker. dat is helemaal hier. En kan je een beetje rieden pakken? Ja, een beetje Ja, wel. ik doe mijn pakjes altijd op de trekker. Ja. Op het fietspad staat toen een hele rij fietsers te zien. Maar dan mag je nog wel even een beetje wat drinken, ja? Want... Aanpakken tot de rest wel. Wat sluit ik boer worden? Nee, Limburg. Wat ik nou thuis heb. Wat we thuis hebben. Mooi trekken is zo. Ja. Ja. Waarom? Dat vind ik leuker. De hele dag wat op mijn trekker zitten. Je mag melken en zo en alles. Waar stal laat ik boer worden? Ja, ik heel graag. Ja? Ja, sinds mijn trainer kom ik al op de plaats, dus... Niet dat ik lukkend denkst? Ja, maar natuurlijk. Wanneer je niet zelf geloven, dan komt alles goed. En dat wiet alweer het leukste en beste van Omroep Friesland van deze week. Na je week ben we er weer. On dan.